In het parlement is gisteren uitgebreid gesproken over de situatie rond de Girobank. Zoals bekend heeft de bank vorige week enkele dagen alle bankrekeningen geblokkeerd. In totaal zijn er 250 vragen gesteld aan de minister van Financiën Kenneth Gijsberta. Daarbij gaat het over de huidige situatie van de Girobank en de rol van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Volgens veel statenleden moet er een onderzoek komen naar de situatie. Zowel naar degenen die verantwoordelijk zijn voor de slechte situatie bij de Girobank als naar de toezichthouders. Statenlid Elsa Roosendaal van de partij MAN noemt de situatie rond de Girobank een nationale schande. Ze vraagt de minister van Financiën om met maatregelen te komen om te voorkomen dat er in de toekomst nog zoiets voorkomt. Er wordt er lang naar uitgekeken. De Extra weet vandaag te melden dat de haven van Curaçao binnenkort de beschikking krijgt over 2 nieuwe kranen. Daarmee kunnen containers worden verwerkt en kan er vooral sneller worden gewerkt in de haven. Verschillende partijen in de haven zijn dan ook blij met de uitbreiding. Curaçao is een nieuwe politieke partij rijker. De partij heet CEM en dat staat voor Curaçao es un millor. Curaçao is de beste. De partij wil meedoen aan de komende parlementsverkiezingen. Als doel wil CEM opkomen voor de mensen die volgens hen nu worden vergeten door de huidige politieke partijen. CEM wordt geleid door Michelangelo Lo Martinez en Aldrin Puki Alberto. De politie heeft al eerder aangegeven, vooral in de maand december, door te gaan met de controles op wapens en drugs. Gisteren is een 47-jarige man gearresteerd in een zaak aan de Mahumaweg. Hij had een revolver kaliber 45 op zak, verschillende losse kogels en verschillende pakketjes drugs. Maduro en Curiels Bank hebben gisteren bij haar filiaal in Roy Catootje een Green Area geopend. In deze groene ruimte kunnen onder meer elektrische auto's worden opgeladen. Ook wil de bank meer aandacht besteden aan het belang van groene energie. De Curaçaose sportorganisatie FDOK heeft gisteren 10 nieuwe leden geïnstalleerd in haar Hall of Fame. Het totaal aantal roemruchte sporters dat in deze eregalerij nu is opgenomen is daarmee tot 64 gekomen. Het gaat allemaal om mensen die heel veel hebben bijgedragen aan de sport op Curaçao. Minstens 12 mensen zijn overleden bij een grote schietpartij tussen gevangenen in de gevangenis in de buurt van Panama City. 13 gevangenen raakten gewond. De politie meldde dat ze meerdere vuurwapens in beslag hebben genomen in de La Joita gevangenis, waaronder 5 handvuurwapens en 3 wapens met een lange loop. Volgens een agent ontstond de schietpartij tussen de gevangenen onderling. President Laurentino Cortizio van Panama denkt dat gevangenisbewaarders hebben geholpen om de wapens in het complex te krijgen.